Put your dreams away for now. I won't see you for some time. I am lost in my mind. I get lost in my mind. Mama once told me, you're already home when you feel love. I am lost in my mind. I get lost in my mind. Oh, my brother, your wisdom is older than me. But oh, my brother, don't you worry about me. Don't you worry, don't you worry, don't worry about me. Twee derde van de mensen die ik vroeg, die zeiden ja, maar goed, dat is natuurlijk echt een selectie, want het zijn gewoon mensen die mij aardig vinden. Dus ja, dat doet niet iedereen. Dus het is echt een hele selecte steekproef. Dus daar over de statistiek hoeven wij daar ons geen zorgen over te maken, want die was er gewoon niet. Dit is de groep. Het is een groep van mensen die in behandeling waren in Zeist op de polykliniek. En die af en toe eens opgenomen waren, maar ze hoefden niet permanent opgenomen te zijn. Het was eigenlijk je kunt zeggen, een groep met chronische problematiek die zich toch wel konden handhaven in de maatschappij. Ook niet, er waren maar een stuk of 3 mensen die ook werk deden. Dat was nog in de tijd dat wij erg beschermend waren ten opzichte van mensen met een psychotisch probleem. Dus dat vonden we eigenlijk dat die ook dat niet moesten doen. En de rehabilitatiebeweging kwam net op. Dus het was, het was dus een groep van mensen die dus zich konden handhaven buiten. En er waren dus geen mensen bij die maar heel kort een psychose hadden en daarvan hersteld waren, die waren er niet bij. Ik heb een aantal familieleden gesproken, ik heb een aantal mensen met de psychose zelf gesproken, ik heb een aantal mensen het gesprek gezamenlijk gevoerd en dat was eigenlijk meer zo van wat mogelijk was. Wat ook interessant was, dat er dus ook mensen waren die al heel erg lang in de psychiatrie zaten, zo'n 30 jaar of langer. En het opvallende was dat die dus een heel vrij genuanceerd verhaal konden vertellen over hun verleden. Dus meer genuanceerd dan mensen die net een psychose hadden. En dat is ook wel bekend hoor van gehechtheidsonderzoek, dat het making sense, of je verleden, dat vaak later pas komt. Goed, oké. Dus de vraagstelling was, ik heb dus gewoon een aantal dingen gewoon uitgevraagd, gewoon een semi-gestructureerde vragenlijst. En omdat ik toen net de traumatheorie opkwam, heb ik ook naar trauma's gevraagd. Ja, cannabis natuurlijk, school. En mijn voornaamste interesse was, hoe is de ontwikkeling van het zelf? En hoe is de ontwikkeling van de autonomie? Maar trauma was dus echt helemaal niet mijn hoofdfocus. Ik denk van ja, dat moet ik toch wel vragen, want er zijn heel veel mensen die zeggen dat het daardoor allemaal komt. Dat moet ik wel vragen. Dus, oké. Nou, heel belangrijk. En we hebben in een tijd geleefd waarin je sprak van schizofrenigene moeders en schizofrenigene gezinnen. Nou, geen enkel gezin was gelijk. Dus die mythe kunnen we gelijk de deur uit doen. Wat heel erg opvallend was dat zoveel mensen, en ze gingen er dus echt eens voor zitten om mij eens te vertellen, en dat ze mij een heleboel dingen vertelden die niet in het dossier stonden. En onder andere onder tamelijk gruwelijke levensomstandigheden. Dus ik had er niet speciaal naar gevraagd, maar ik kreeg toch dus ook een voer voor een alternatieve hypothese.
Er waren enkele gezinnen die een wolkeloos bestaan leidden en waar ik ook uit het thema van de psychose niet kon opmaken dat er toch iets verdrongen werd. En dat waren prettige psychoses en dat was iemand die zich het middelpunt van, die was hoofdacteur van een soap. Nou, dat is op zich tamelijk prettig. En ook een jongen die zegt van, nou, die psychose die leek op de film The Game. Dat alles georganiseerd is in plaats van het toeval. Dus dat was, en dat waren ook mensen die zelf echt zeiden van, nee, wij hebben niks heel groots een verhaal, niks. Het is trouwens, later heb ik ook gehoord dat te weinig trauma ook niet goed is, want dan kun je niet sterk worden. Net zoals te weinig training van je lichaam, daar word je slap van. Als je te weinig meemaakt in je leven, dat is ook niet goed. Dus het is een soort U-curve schijnt te wezen. Klopt dat? Ik krijg geen data die dat ondersteunt. Oké, dan zal ik dit artikel proberen op te sporen. Maar er waren dus mensen die echt zeiden, en dat er ook kijk, als iemand zegt allemaal kindpersonen om zich heen heeft en allemaal hele rare stemmen, dan word ik achterdochtig. Maar goed, ik dacht, ja, dat zal toch niet zo zijn. Ik ga dit niet laten lezen, maar je kunt het later nalezen op de website. Ik heb mijn Excel-files nog eens nagekeken en dan kun je ongeveer zien over wat voor trauma's het gaat. En dan vallen een paar dingen op, bijvoorbeeld dat één ouder dood ging op een te vroege leeftijd. Ook een jongen die was verstrikt geraakt in een netwerk van misbruik. Ik heb niet een goed beeld, of tenminste ik heb een niet positief beeld van Overzeist gekregen toen ik mijn cliënten interviewde. Ik denk van, al die keurige witte mensen die hier zo rondlopen en als ik zo'n wethouder zag, dan denk ik van, ja, wat heb jij nou gedaan? We hadden ook, overigens, Suzette Boon, die werkte toen ook bij ons. Dus we hebben er ook een aantal mensen uitgehaald die de diagnose psychose en schizofrenie gekregen hadden en die hadden gewoon ook een dissociatieve stoornis. Dus die zitten ook niet in het onderzoek. Maar die hadden dus inderdaad bizarre dingen meegemaakt. Oké. Nou, ik zal eventjes een beetje laten zien ongeveer wat, en dat is dus nogmaals gezegd geen statistieken, want het is geen aselecte steekproef, maar dus je ziet dus dat een kwart van de mensen echt chronisch ellende heeft gehad. Dus, en als ik dus opgeschreven heb ernstige pest, dan bedoel ik ook echt ernstige pest. Dus waar ook de leraren aan meededen. Dus ik heb me ook geen positief beeld over scholen in Zeist. Ongeveer een kwart, of iets minder dan een kwart, toch veel geweld, ook in het gezin. En dan is dat lichtblauwe stuk is een incidenteel trauma, maar dat zijn toch ook wel behoorlijke dingen. Ik ben vrij streng geweest in het noteren van of iets traumatisch vond. En dus dat paarse stuk, daar zitten ook denk ik stukken in, dan denk je, ja, is dat nou traumatisch geweest of niet? Als je dus als kind in een ziekenhuis bent opgenomen, is dat een zwaar trauma? Dat weet ik niet zo, maar dat heb ik dan niet geteld. Maar ik heb dan wel geteld dat iemand verkracht is en dat soort dingen. Ik heb ook gekeken of het thema van de psychose dus op de gebeurtenis sloeg en of mensen zelf zeiden, ja, dat is belangrijk geweest. Dus dat zijn de criteria geweest. Maar wetenschappers zullen dit waarschijnlijk helemaal niks vinden. Maar goed. Oké. Heel veel mensen, niet alle, maar een aantal mensen die zei van ja, want ik heb ook gevraagd van wat is nou, want het zijn meerdere psychoses vaak gehad, wat is nou, waar word je nou psychotisch van? En ze zeiden van nou, als ik door een of andere situatie terugdenk aan wat er gebeurd is, dan ga ik helemaal uit mijn stekker, zo zei één cliënt het. Dus het is, en dan hadden ze het niet over dissociatie of PTSS, daar hadden ze gewoon ook echt over psychose. Er was ook een vrouw die echt helemaal psychotisch werd af en toe en we begrepen ook niet waarom dat was. Maar daar zal ik het zo meteen trouwens over hebben.
Maar het bijzondere was, dat, en dat had ik ook niet in de gaten, dat er zoveel ouders waren die ook van alles hadden meegemaakt. En dat is ook weer zo'n rijtje, dat kun je dus op je gemak eens bekijken als je het naleest. Maar bijvoorbeeld een kwart van de moeders was zeer getraumatiseerd door haar eigen man of haar eigen moeder. Dus een derde van de mensen die voelden zich niet thuis. Veel migranten, maar ook mensen die bijvoorbeeld verhuisd waren naar een andere buurt, zich die niet op zijn gemak voelden. En dat was ook in de tijd dat dus de latere persoon met de psychose 3 was. Want mijn idee was, rondom je derde, ik had zelf kleine kinderen, en dan gaat je wil je ontwikkelen. Dus ik denk van nou, dat zal waarschijnlijk toch wel een kritieke periode zijn. Het viel me dus vaak op dat mensen zo zachtmoedig waren. Ik vond mensen met de psychose altijd erg zachtmoedig. En als ze het over hun ouders hadden, vond ik dat ze heel erg vriendelijk over hun ouders spraken. Hoewel ik ken die gezinnen ook, dacht ik, nou, dat is wel een beetje te vriendelijk. Goed, maar veilig waren het slechts 4. Dus 4 tijdens de periode dat een kind 3 was. Nou, wat kan nou het verband zijn tussen als je als ouder getraumatiseerd bent en hoe kan dat nou doorgegeven worden? Nou, ik had er een beetje omheen gelezen. Het is toch eigenlijk heel bijzonder dat het niet doorgegeven wordt. En eigenlijk zouden we veel meer onderzoek moeten doen naar mensen die getraumatiseerd zijn, hoe ze daar hun kinderen tegen kunnen beschermen. Daar gaat waarschijnlijk ook misschien onze conferentie in Rotterdam over. Want het idee is dat als je in een slechte omgeving bent, dat je dan een heleboel corrigerende mechanismes niet krijgt. Dus kinderen kunnen niet naar een ouder van een vriendinnetje gaan, ouders kunnen niet hun opvoedingsprobleem bespreken met een vriendin. Dus ik denk dat dat heel, heel belangrijk is. En bekendheid en de erkenning van het verhaal, hoewel als je het er voortdurend over hebt, dan is het denk ik ook niet goed. Maar bijvoorbeeld de vrucht in de baarmoeder, die kan beschadigd worden door stress. Er waren net een aantal onderzoeken over geweest. En het was verbazend hoe weinig aandacht dat heeft gehad. En dus het heeft iedereen over vitamine D-gebrek tijdens en allemaal geboortecomplicaties, heb ik trouwens weinig gevonden. Maar wel, dat zal ik zo meteen zeggen, toch veel stress tijdens de zwangerschap. Verder, daar zal ik zo meteen ook op terugkomen. Je ziet soms dat ouders in een kind de dader herkennen. Dus met name als hij een beetje vervelend is, dan kunnen kinderen heel erg vervelend zijn. Maar als je dan de associatie krijgt met de dader, dan ga je daar natuurlijk anders op reageren. Ouders mishandelen zelf soms. Maar er zijn ook een aantal andere verbanden, en daar zal ik jullie zo meteen wat over vertellen. Dus dat als een kind ernstig in de problemen raakt, kijk, als die jongen die in een netwerk verzeild werd, die ouders die wisten helemaal niks. En het is toch bijzonder dat een kind, kijk, pubers vertellen natuurlijk niks thuis, maar als je zo ernstig in de problemen zit dat je dan niks thuis vertelt, dat is toch bijzonder. Dus je hebt mensen met een psychose zijn vaak sensitief, dus die sfeer van trauma zit vaak in de familie. Het huwelijk van de ouders kan aangetast worden, de hechting wordt beïnvloed, daar zal ik zo meteen op terugkomen. En een onveilige sfeer voor sommige ontwikkelingstaken. Ik zal je een paar casussen laten zien. Dit was echt een jongen, dit waren hele vriendelijke ouders en moeder was een begaafd psychotherapeut. Maar tijdens haar zwangerschap was ze zelf bijna dood geweest en een man was bijna dood geweest. Ja, waarom zou dat nou invloed kunnen hebben? Maar goed, de jongen die had toch een bijzondere manier van contactname. Die heeft dus toch een diagnose dat hij toch ergens in het autisme-spectrum zat. Ze hebben dat heel erg lang goed kunnen opvangen. Maar toen hij naar een gewone school kreeg, kwam hij in de problemen. En hij was jaloers op zijn broer, want die had het een stuk makkelijker. Hij is een keer verkracht. Ja, dat eventjes tussendoor. En wat we gedaan hebben, of tenminste dat hebben wij niet gedaan, dat heeft Jack Jenner gedaan. Die heeft vader er meer bij betrokken. En die jongen is toch in de loop van de jaren, want ik heb de groep, heb ik na 10 jaar, toen mijn boek eindelijk af was, ben ik het boek komen brengen, heb ik gevraagd hoe gaat het nou met je? En ze vertelde dat hij dus meer levendig en open was geworden. Oké, nou, dit is ook
Dit Mariska is een vrij beetje, ze was een beetje zwakbegaafd, niet heel erg. Ze was heel vriendelijk en aardig, maar haar moeder herkende in haar eigen moeder, en die had regelmatig van de trap gegooid. Ja, zeg maar even concreet waar het dan over gaat, want trauma, ja, wat zegt dat eigenlijk? Hè? Dus, maar dat soort dingen. Dus we hebben heel erg gewerkt in de gezinsgesprekken in hoe kan dat nou? Mariska, lijkt die nou op uw moeder? Nou, en uiteindelijk zag moeder toch dat ze daar niet op leek. Hè? En dat heeft toch een rol gespeeld op later. Mariska is een tijdje heel erg goed gegaan, want toen had ze ook een hele leuke NIBW-begeleider, maar goed, er werd gereorganiseerd, nou je kent dat wel. En toen is ze toch weer heropgenomen, maar nog steeds zegt ze, ik ben niet zoals grootmoeder. Right. Dit is ook een hele gewelddadige familie. Dus grootvader zeer gewelddadig, vader psychotisch en gewelddadig. En moeder is de enige die ik een keertje de deur heb uitgezet. Dat was toen ze zat een ruzie maken met de zus van mijn cliënt. Over dat ze lekker niet op haar bruiloft zou komen als ze de zin niet kreeg. En toen zei ik, mevrouw, dit is te erg, dat kan niet aanhoren, dus gaat u maar. En het bijzondere was, dus dat dus Lien was niet de zwakste thuis, maar het was de krachtigste thuis. Want zij hield iedereen overeind. Maar toen kreeg ze een affaire met een charismatisch prediker. En toen ging dat uit en die charismatisch prediker die dreigde haar te verraden. En toen werd ze psychotisch. En dat heb ik nog een keer eerder het verband gezien. Soms kan de zorg voor je ouders je ook overeind houden. En nou, toen was ze echt alle kenmerken, dus ouderwetse kenmerken, zoals ze niet had. Ze zei amper wat, ze sprak met een hele vreemde luide stem. En ze werd eigenlijk pas levendiger nadat haar moeder dood was. Dus dat vertelde haar zussen toen aan me, toen ik nog een keer op bezoek ging. Dus daar zie je dus echt heel duidelijk verband in, dus dat ouders gewelddadig zijn, het geweld doorgeven rechtstreeks door zelf gewelddadig te zijn. Dat was ook met Greetje het geval, en die was het dus echt, die las alle opvoedingsboeken die ze maar kon krijgen, en die was de hulpverlener van de familie. En die was al buitengewoon vriendelijk, maar die zei zo terloops dat moeder had incest ervaren en misschien de zus had ook misschien wel incest ervaren. Maar wat ze vertelde, dat de zorg voor moeder haar vleugels gaf en ze werd psychotisch nadat moeder stierf. Oké, maar hier zie je dus weer een ingewikkelder verband. Dus er was dit waren moeder en dochter die er echt voor gingen zitten bij mij om hun verhaal te vertellen, wat ik dus niet kende. En Joke was iemand waarvan we denken, waarom wordt hij nou psychotisch? En ze zei er ook alsmaar nooit wat over. En als ze bij mij kwam, dan had ze het over dat een leuke busreis die ze gemaakt had. Nou, dat is natuurlijk ook leuk. Dus nee, we konden er geen vinger aan en ze werd dan heel erg psychotisch. Nou, die vertelde het volgende verhaal. Ze hadden dus, vader hadden wij nog nooit kunnen spreken, die was volstrekt niet bereikbaar, maar dat bleek dus een hele gewelddadige man te zijn geweest. En toen heeft moeder, die was een echt vrij sterke vrouw, die heeft een ultimatum gesteld. Ik zeg, en nu hou je op, anders kom ik niet bij je terug. Maar, en daar zijn tegenwoordig gelukkig betere programma's voor, ze werd totaal niet gesteund. Dus die vader die hield een mooi verhaal tegen zijn eigen psychiater, dat zijn vrouw eigenlijk daar de schuld van was en die stond erin. Dus het lukte haar niet om dat ultimatum vol te houden. Ze kroop toen in bed, duizelig. Toen heeft de huisarts ingegrepen en die heeft gezegd tegen die vader, pas erop, ik laat je moeder opnemen in herstellingsoord. Nou, hij was eigenlijk heel erg afhankelijk van zijn vrouw, dus toen is hij opgehouden met geweld. Maar dat heeft eigenlijk een soort koude oorlog gebleven in het gezin. En zij werd steeds psychotisch als er ziekte was in de familie. Dus dan zie je dus eigenlijk dat ze niet reageert rechtstreeks op het geweld van vader, maar omdat haar moeder wegviel. En dat wil dat jullie dat even vasthouden, want dat zien we dus, dat hebben we al meer gezien.
Nou, en zij is op een gegeven moment, toen bij de terugkomst, ja, ik durf soms denk, ik wil nog wel een keer terug, maar ik durf het soms niet. Ik denk van, oh, als ze nu maar weer niet, maar goed, zij heeft zich gesuicideerd. En dat was na een hele boze periode waar ze juist heel boos was op haar moeder. Ja, en dat was natuurlijk haar enige figuur waar ze aan vasthield. Right. Dus ik ga even dit schemaatje terug. Hè, dus ik heb nou een aantal dingen behandeld waarvan dus heel duidelijk dus dat het geweld werd doorgegeven. Maar er waren ook een aantal gezinnen waarbij het geweld niet zo duidelijk werd doorgegeven. En nou ga ik een experiment doen. En dat is, ik wil jullie dit even op het hart drukken, want kijk, David heeft een prachtige presentatie gehouden en dan gaat nu iedereen natuurlijk gaat denken, ja, het komt allemaal door trauma's. Dus ik wil dat even. Nou, dat valt heel erg mee. Ik heb natuurlijk het grootste hap al gehad toen ik het boek schreef. Want daarin gaat het eigenlijk over, inderdaad, jouw zoektocht naar een goede therapeut. Ja. Omdat jij zelf angstig bent, onzeker en een negatief zelfbeeld had. Ja. En uiteindelijk vind je eigenlijk niemand als een goede therapeut. Heel weinig. Ja, hoe is dat dan toch? Is het zo slecht gesteld met de therapeuten in Nederland? Nou, kijk, er zijn wel goede therapeuten, maar veel mensen hebben wel een diploma, maar heel weinig mensenkennis. Dus ze kwamen niet tot de kern bij jou? Nee. En dat had voor een deel had dat met die therapeuten te maken, en dat vertel ik ook. Voor een deel had het ook met mij te maken en met de manier waarop ik met mijn probleem omging. Ik was iemand die heel erg goed de schone schijn op kon houden. Dat was eigenlijk mijn probleem, maar dat ging ik natuurlijk ook in therapie zitten doen. Nou, kan je daar een voorbeeld van geven dat je schone schijn, dat je eigenlijk doodsangst uitstond, maar dan toch de schijn hoog? Ja, nou ja, dan ging ik zeggen dat het allemaal wel meeviel. En ik heb eigenlijk nooit iets engs meegemaakt of iets ergs. En wat ook zo is, ik ben niet geslagen, weet je, zo'n jeugd heb ik niet gehad. En het had ook te maken met wat er uiteindelijk aan de hand was. En daar heb ik heel lang over gedaan om dat te begrijpen. Mijn moeder was emotioneel afwezig. Dus dat betekent dat ze niet knuffelde en nooit praatte met me echt en allemaal dat soort dingen. En daar kon ze niks aan doen, heeft ze zelf ook niet gehad. En ik heb er heel lang over gedaan om te begrijpen dat ik daardoor basale angsten had. Dat ik me niet veilig kon hechten en dergelijke, omdat mij heel veel niet geleerd was. En heel veel therapeuten hebben niet begrepen wat ze daarmee aan moesten. Dus het ging altijd over mijn jeugd en wat daar gebeurd zou zijn. Maar er was niks gebeurd. Er was heel veel niet gebeurd. Kijk, nu ben ik heel wijs en ik heb me heel uitvoerig in psychologie verdiept. Dus daarom ben ik terug gaan kijken en toen dacht ik, ja, maar wacht even, weet je wel, er zijn echt belachelijke dingen gebeurd. Ja. Want toen liet ik het allemaal een beetje gebeuren. Ik was vrij jong. Ja, weet jij veel. Ja. En ik was al vrij gedwee. Dat was een van de redenen waarom ik in therapie ging. Dus ik liet het ook allemaal maar gebeuren. En nu kijk ik terug en toen had ik iets van, ja, maar dit kan niet. Maar dus ook een heleboel mensen om je heen, onder andere je vader en je moeder. Je vader is inmiddels overleden, maar je moeder leeft nog. Heeft zij dat dan gelezen en vind je dat niet moeilijk? Ja, ik vond dat heel moeilijk. Ik heb voordat het uitkwam een aantal hoofdstukken aan haar voorgelezen. Want ik ben heel erg zorgvuldig te werk gegaan. Ik heb wel dingen over mijn moeder moeten vertellen, zoals ik dat net ook heb gedaan. Maar uiteindelijk is het bijna een liefdesverklaring aan mijn moeder, omdat ik een hele goede relatie met haar heb nu. En hele mooie gesprekken met haar heb. En dus ik heb haar moeten uitleggen van, kijk mam, dit staat erin, maar dit staat er ook in. Weet je wel? Want mijn moeder vindt natuurlijk als ze iets leest, ja, die leest alleen. Dus die leest alleen de dingen die ze verschrikkelijk vindt. Dus ze vertelde me laatst een paar weken geleden van, ik heb het eigenlijk de eerste keer een beetje vluchtig gelezen en ik ga het nu nog een keer heel erg goed lezen. En ze vindt het prachtig. En door dit boek heb je met haar ook gesprekken kunnen aangaan, waardoor zij heeft ook een reden waarom zij op die manier naar jou gereageerd heeft. Ja. Ik heb begrepen dan. Eigenlijk hadden we dat proces al achter de rug, voordat ik het ging schrijven. Want we hebben een aantal jaren geleden heb ik een zware crisis gehad. En toen ben ik heel diep met haar gaan praten. Ik ben mijn levensverhaal gaan vertellen aan haar, omdat zij niets van mij wist. En toen is zij ook over haar leven gaan praten. En toen ben ik ook de vrouw achter de moeder heb ik leren kennen. En dat was eigenlijk veel helender dan heel veel therapieën. Waarin het altijd maar ging over wat ze allemaal verkeerd hadden gedaan. En nu
weet je, door naar haar verhaal te luisteren, ging ik zo begrijpen waarom ze was zoals ze was. En kon ik daar zoveel liefde voor voelen. Hoe zorgvuldig ze met haar moeder omgaat en hoe blij ze is dat ze met moeder verenigd is. En het gaat toch, de boodschap die ik wil meegeven is van als je naar, dus kijkt wat je patiënten hebben meegemaakt, dat je ook moet kijken naar wat er niet is. Ik heb net een stuk gelezen, een paar maanden geleden, van Dr. Caroline Ruth. Dat is een gehechtheidsonderzoekster. En daar stond in dat artikel iets wat ik eigenlijk al heel lang ook zelf wat vermoedde. En ook wat ook in de gezinstherapie eigenlijk heel veel, ook een hele grote gedachte is. Namelijk dat het hebben van ouders die niet het gezag hebben en die zwak in hun leven staan, dat het eigenlijk nog moeilijker is dan ouders die heel erg gemeen zijn. En waarom is dat? Dat is omdat je kunt ze niet haten. Ja, als je het vergelijkt met, ik heb me ook verdiept in dus de kinderen die opgegroeid zijn in die weeshuizen. En dus we hebben de Roemeense weeshuizen. En die hebben van veel dingen last, maar niet meer psychose. Maar mijn idee is dat van de medewerkers van een weeshuis, die kun je haten. Hè? Want daar heb je niks mee. Maar met ouders die zelf wiebelig in het leven staan, dat is veel moeilijker. Dus wat zij vond was dus dat er een zwak verband was met niets. Dus ze heeft een latere dissociatie. Ik weet niet precies hoe ze het gedefinieerd heeft. Maar er was een zwak verband met niet sensitief zijn, wat dus eigenlijk in de gehechtheidsonderzoek erg belangrijk wordt gevonden. Een groter verband met vijandig gedrag, maar het grootste verband was er dus met lieve, vriendelijke, onmachtige ouders en omgekeerde generatieverhoudingen. En dat is eigenlijk ook wat in de gezinstherapie al heel erg lang ook gezien wordt, dat het zo belangrijk is dat ouders het gezag hebben. Nou, hoe was dat met de gezinnen uit het onderzoek? Dus wat mij, inderdaad, ik heb het dus nagevraagd. Dus ik heb dus gekeken van met name dus de periode, dus dat kinderen hun wil ontwikkelen. En de situatie van de moeder. Je ziet dus dat er behoorlijk wat problemen zijn. En dat de latere persoon die later psychose werd, die werd heel vaak erg lief. Nou, kinderen van 2 à 3 zijn helemaal niet lief. Nou ja, ze in 4 vindt ze lief, maar ze gedragen zich niet lief. Angstig, en er was maar 4 tegendraads, 3 onopvallend en 3 waren ervormend in hun ontwikkeling. Ik heb dus alleen de mensen, die zitten alleen in die schijf waar ik informatie over heb. Nou, dit is dan bijvoorbeeld die jongen die zo in een netwerk zat. En zij had een moeder die ernstig mishandeld was door haar eigen moeder en zij had straatfobie. En verder was het een heel schattig gezin, ik vond ze schattig. Ze beschreven Ferry als een levendig kind, maar wel erg manipuleerderig. En hij zelf zei over zijn leven dat hij zich altijd eenzaam had gevoeld. En het is heel beklemmend wat die ouders zeggen van tijdens de puberteit verdween het licht uit zijn ogen. Dus ze zagen het licht uit zijn ogen verdwijnen. Nou, tijdens de psychose heeft hij een goede relatie met vader ontwikkeld. En later ging het toch redelijk goed met hem. Hij sprak altijd heel erg onduidelijk. Maar hij had zijn emoties op een rijtje gezet, vertelde hij. En hij had veel aan een alternatieve therapie gehad. Nou, dit is de Ryan en Gita, die komen uit een heel groot Surinaams gezin waar ontzettend veel mensen psychotisch waren. Ik kende er meerdere. Ik heb nog met het UMC gevraagd aan erfelijkheidsonderzoek. Goh, is dit niet een gezin voor jullie? Nee, want ze waren Hindoestaans en dat kon niet.
Maar die moeder van Gita Hedai, die was zelf ernstig mishandeld door haar eigen moeder. En die ging er echt voor om een goede moeder te zijn. Dus ze ging er echt door roeien en ruiten. Ze was getrouwd met een lieve man, die ging helaas dood toen een van de kinderen 17 was. De rest van de familie was veel misdadig. Er zat erg veel misdaad, drugshandel. Maar in die grote familie waren het juist de goede takken, de fatsoenlijke takken waar de psychose ontstond. En die psychose die ontstond na dat het familie uit Suriname gemigreerd waren. Nou, Ryan, die was zijn moeder, dat vertelde hij mij, daar was ik ook bij, die zei, ik ga mijn moeder lekker dissen. Dus ik heb goed begrepen wat het woord dan ook inhield, want ja, je bent oud, dus dat, maar goed. Op een gegeven moment pikte zij het niet meer. Ik zeg, en zo behandel je moeder niet. Nou, en daarna ging het dus beter met beide kinderen. Dus in die zin dat ze... En wat is beter gaan? Niet dat ze geen psychoses meer hadden, maar dat ze in ieder geval wat je er vaak ziet in gezinnen, waar er vaak ruzies over ontstaan, is dat er een enorm gevecht is over autonomie. Maar dat als de ouders zeggen, nou ja, zoek het zelf maar uit, dat mensen dan zulke vreselijke dingen gaan doen, dat de ouders dan gelijk weer gaan ingrijpen. En dat is waar we heel veel tijd hebben aan besteed, toen was ook om ouders en kinderen laten onderhandelen over wat ze nou zelf wel goed konden en waar de ouders een beetje op afstand moeten zijn en waar ze toch ook wel hulp nodig hadden. Dus, en dat ontstond in de meeste familie, hebben we dat wel kunnen bereiken. En dat geeft ook een hele rust. Ja, nou. Dit is het verhaal van Karel. En ik sta ook iets meer bij stil. Het eerste wat moeder zei, ook in het interview, ik had geen huis en geen thuis. En wat was het? Wat bedoelde ze ermee? Ze was in de watersnood. Waar had ze dus kinderen moeten... Zeeland was toen helemaal ontregeld. Ze had een hele slechte relatie met haar schoonouders. Dus ze voelde zich helemaal niet thuis in de plaats waar ze woonde. Haar man stierf toen Karel 11 was, dus dat is ook heel belangrijk geweest. En wat het thema van de psychose was, dat Karel zei, moeder, zullen we eens lekker kroelen. En ik denk dat hij stelde daarmee toch een relatie tussen hem en zijn moeder aan de orde en dat hij te nauw was. En de moeder zei toen, nee maar jongen, dat kan toch niet met je moeder. Dus die heeft toen geantwoord waar hij waarschijnlijk op hoopte. Nou, het bijzondere was, ik heb ze daarna weer opgezocht om een boek te brengen. Hij woont dus weer nu bij moeder, maar dat is geen probleem. En wat hij zegt, ik ken mijn moeder nou, ik weet wie ze is. Dus hij kon dus met zijn moeder omgaan omdat zij een duidelijke persoon voor hem geworden was. Wat is nu het verschil met de broers en zusters, heb ik ook nog gevraagd. Die broers en zusters hadden meer vrienden en die hadden wel meer gepubert. Right. Dus, goed, ik heb migratie, toen roer ik even niet aan, maar als er stevigheid en consistentie in de opvoeding ontbreekt, ouders associëren ouders een grenszoekend gedrag met geweld, dus dat heb ik herhaalde malen, hebben ze mij uitgelegd. Het bijzondere is dat een kind zijn kracht niet leert gebruiken. En wat mij altijd opviel aan, en dat tegenstelling tot mensen met een dissociatieve stoornis, daar hadden we er ook vrij veel van, want Suzette Boom werkte bij ons, toen hebben we vrij veel mensen kunnen diagnosticeren, ook met een dissociatieve stoornis. En ik viel me op dat mensen met een psychotisch probleem, als het ware, hun kracht niet gebruikten in hun leven. Dus op momenten waar je je kracht wel nodig hebt, in nieuwe fases, dat het net was of het tegen zich keerde. Of ze waren in een geparentificeerde rol, zoals dus een paar van die cliënten die ik al genoemd heb. Vergeet ik om de tijd. Hoe is het? Ja, je zit er al doorheen. Oh! Maar je mag nog eens zeker in je verhaal. Nou, het is dus een mythe dat ouders hun kind helemaal moeten begrijpen. Kijk, deze wil ik toch nog even laten zien. Een van mijn geliefde films is The Witches of Eastwood. En je ziet hier Jack Nicholson als duivel. En dat is een hele leuke duivel, want je kan heel goed seks met hem hebben.
Maar wat is, heel veel mensen met de psychose die hebben het vaak over de duivel, of dat ze Hitler zijn, of nazi zijn. En hoe moet je dat nou interpreteren? Nou, je zou het als ze kunnen zeggen, nou, misschien hebben ze het over de dader, hè, dat zou ook wel kunnen. Misschien heb je het over je eigen haat, over je eigen kracht. Maar waar ik er wil betrekken, waar ik op uit wil komen, is dat het onderscheidingsvermogen van goed en kwaad, dat eigenlijk door die omgeving heel agressief beleefd kan worden. Nou, de witches of Eastwick die konden dus die duivel goed bedwingen toen het te dol werd. Ze hadden wel een tijd van genoten, maar ze hebben het toch wel kunnen bedwingen. Ik raad iedereen aan om die film te zien als je het met duivels wilt bezighouden. Maar hier laat ik dus nu een bijzondere duivel zien. Die werd door de katholieke kerk werd niet gezien als duivel. Maarten Luther. En dat was in een eeuw waarin de boekdrukkunst werd uitgevonden en de mensen zelf de Bijbel wilden lezen. Ze werden dus als grote ketters werden ze beschouwd, verbrand. Dus er ontstond oorlog tussen vele groepen. En met andere woorden, emancipatie is een heel griezelig proces. Vaak hebben mensen met een psychose, de laatste ben ik nog bij Crazy Bicycle, en praten zelf mensen over een psychologische revolutie. Nou, dat kan ongelukken voor. Dus ik kan me voorstellen dat je dus heel bang bent als je die emoties hebt. Dus hoe kan je dat nou in goede banen leiden? Ik raad aan of voor mensen die zelf in psychotische ervaring is om, als je kritiek op je ouders hebt, niet te gaan schelden en schreeuwen en alsmaar je ouders daarmee lastigvallen. Precies en respectvol je kritiek formuleren, de grenzen van je ouders respecteren en accepteren dat je ouders maar gewone mensen zijn die ook echt niet alles begrijpen. En maak vrienden. Wat kan je als familie zijn? Het is belangrijk dat je aanwezig bent, dat je iets over je emoties zegt. Help daar waar het kan, maar net op jezelf. Accepteer alleen kritiek die respectvol, helder en precies geformuleerd is. Ga na of het klopt. En zeg, als het niet klopt, zeg dat dan. Zeg van, nou, volgens mij ik zie het anders. En zo ja, neem de verantwoording op je. En dat kan heel erg helend zijn als je je verantwoording. En ook voor ouders geldt, maak vrienden. Hulpverleners, en ik sta erop, toch in Nederland, dat eindelijk eens die familie bij de crisisinterventie goed betrokken wordt. Want daar kun je namelijk mensen die zelf voelen dat ze niet zo sterk in het leven staan, als je dus de ervaring geeft dat je in tijden van crisis sterk bent, dan dat is ook een buitengewoon, daar word je heel sterk vanzelf. Netwerk van ouders, communicatievaardigheden. Ik noemde altijd pubergedrag. En als mensen pubergedrag gingen vertonen, dan zei ik tegen ouders, nou, u doet het hartstikke goed, want nou gaat niet zo'n ontwikkeling inhalen. En dan het erkenning voor het traumatische verhaal van de ouders, maar geen gedwongen therapie, dat vind ik echt ook een soort overtreding van grenzen. En het gaat goed als ouders ook belangstelling krijgen voor de andere kinderen. Dus hier wil ik wat mij altijd geholpen heeft bij mijn agressie. Dus ik heb mezelf altijd voorgehouden, het vergt meer kracht om een geweer te breken dan om de trekker over te halen. Dat was het. Het is nu tijd om te gaan